weer klaar voor de derde podcast van Punt van Inspiratie. Dat klopt. Mijn naam is Koos de Bie en naast mij zit... Mariette Waard. Yes, van Punt van Inspiratie. Zeker weten. Het Punt van Inspiratie. Vandaag gaan we het hebben over synchroniciteit. Je hebt erop geoefend. Ja, ik moet ontzettend oefenen door altijd op. Een tongenbreker is het. Dat is echt grappig. Kun jij eens vertellen wat dat eigenlijk is, Harriet? Dat kan ik wel. Dat ga ik zo meteen ook doen. Ik wil eerst even wat terugkoppeling geven vanuit onze eerste twee podcasts. Terugkoppeling van mensen die hem geluisterd hebben. Positieve resultaten en positieve reacties op gehad. Grappig was dat mensen alle geitengeluiden en kippengeluiden hebben gehoord. Dat klopt ook, want de vorige keren zaten wij buiten. En dat vonden we ook wel heel fijn, zo'n natuurlijke omgeving. Dus dat was eigenlijk ook een opmerking. En mensen vonden het ook wel leuk als we een keer een foto zouden uploaden. Dus dat ook bij de podcast te zien is wie wij eigenlijk zijn en hoe we eruit zien. Nou, gaan we doen dan, hè? Dus dat gaan we regelen. Maar ja, synchroniciteit. Ja, er is heel veel geschreven over synchroniciteit. En ik wilde eigenlijk beginnen om een stukje voor te lezen. Mm-hmm. Zodat eigenlijk in één keer duidelijk is waar het over gaat. Het is uit een boek, Synchroniciteit, de innerlijke weg naar leiderschap, van Jozef Jaworski. En dit komt uit het voorwoord. Ik begin maar gewoon. Ja. We kennen allemaal die volmaakte momenten, waarop de dingen op een bijna ongelofelijke manier samenkomen. Waarop gebeurtenissen die je nooit had kunnen voorspellen, laat staan sturen, je op een merkwaardige wijze leiden op je pad. Het woord dat het dichtst benadert wat er op zulke momenten gebeurt, is synchroniciteit. Maar synchroniciteit, je kunt dus heel veel woorden aan vuil maken, maar ik noem het eigenlijk altijd zinvol toeval. Aha. Dus als dingen eigenlijk met elkaar samenvallen, die in feite niet zozeer met elkaar te maken hebben, maar die wel heel zinvol zijn. En kun je er eens een voorbeeld van geven uit je eigen praktijk of juist van mensen die daar iets over verteld hebben? Mm-hmm. Nou, eigenlijk het meest eenvoudige en herkenbare voorbeeld is dat je aan iemand denkt en de telefoon gaat. Ja. Dat voorbeeld wordt heel vaak genoemd. Dat kennen we allemaal wel, hè? Of dat je een appje aan het tikken bent en... Je krijgt een appje van diegene. Ja. Ja, of dat je voor iemand een aanbeveling schrijft en diegene zegt hetzelfde over zichzelf. In dezelfde woorden. In dezelfde bewoordingen. Dat zijn allemaal dingen waarvan mensen soms zeggen, oh, dat is toevallig. Maar dat is dan zinvol toeval. Ja. En als je daarop gaat letten, zul je merken dat heel veel dingen op een wonderlijke wijze met elkaar samenvallen. En is dat dan te verklaren of willen we dat dan juist niet verklaren? Toeval bestaat niet, hoor je wel eens, hè? Of dat je juist naar verklaringen zoekt in dingen die we niet helemaal kunnen verklaren. Kunnen begrijpen. Kunnen begrijpen, ja, dat is het eigenlijk. Hoe kijk jij daarnaar? Is dat iets wat we juist gewoon moeten nemen voor wat het is, zoals het komt? Of ik krijg zelf dan altijd een beetje de neiging om het te gaan verklaren. Of wat is dat eigenlijk, of te begrijpen? Ja, of hoe werkt dat dan hoe precies? Hoe werkt dat dan precies? Ja, en dat is juist denk ik niet wat het sterker maakt, of ja, wat je zelf sterker maakt. Het is mooi als je alert bent op al die toevalligheden en daar gebruik van kan maken. Maar als je probeert te gaan begrijpen van hoe werkt het eigenlijk en hoe zit dat dan precies... Ja, dan ga je weer, denk ik, het wonderlijke en het magische eraf halen. Ja. Dat is zelfs als met je intuïtie. Ja, hoe werkt je intuïtie? Dat is een innerlijk weten. En ja, ga dat dan maar eens verklaren hoe dat innerlijk weten werkt. Voor mij is dat nog niet eens zo belangrijk. Het gaat meer om van datgene wat dan op je pad komt. Kun je dat gebruiken? Ja. En kun je daar je voordeel uit halen? En hoe kun je dat dan gebruiken? Nou, ik heb wel een heel mooi praktisch voorbeeld. Dat was in de tijd dat ik interim was in een ziekenhuis. En we wilden daar workshops op gaan zetten rondom passie. Passieworkshops. En ik was eigenlijk op zoek naar een pilotgroep om mee te werken. Om eigenlijk alles wat ik verzameld had uit te gaan proberen. En ik dacht, ja, ik kan natuurlijk heel makkelijk zeggen, nou, die moet erin komen. En die vanuit verschillende afdelingen. En die ga ik vragen. Maar zo heb ik het niet aangepakt. Ik heb het vanuit synchroniciteit aangepakt. En dat betekent dat ik een idee had van, nou,
dit wil ik met een groep gaan doen. Mm-hmm. Ik wil een pilot gaan draaien. Rond een passie, dat was eigenlijk gewoon het enige wat ik daarvan vertelde. En ik ben gewoon gaan kijken van wie loopt er nou op dat moment mijn kantoor binnen? Ah. En voel ik een klik met iemand? Gebeurt er iets waardoor ik een bepaalde plek moet gaan bezoeken? Yeah. Nou, ik was op een gegeven moment op een plek bij iemand die ik eigenlijk helemaal niet zo vaak sprak. En ik vertelde van, goh ja, ik ga een pilotgroep opzetten. En het lijkt me wel leuk om dat met jou samen te doen. Want dat gevoel kreeg ik, moet het met haar gaan samen doen. En ze wist eigenlijk nog helemaal niet wat we van plan waren. Maar ze zei gewoon, ja, ik heb nog geen idee wat we gaan doen. Maar ik word er nou al helemaal enthousiast van. Ja, ja. En zo heeft die groep zich gevuld. En is er uiteindelijk gewoon een pilotgroep gestart. Waar ik zelf heel weinig aan hoefde te doen en te organiseren. Wat zichzelf regelde eigenlijk. Ja, en dat is eigenlijk denk ik wel een beetje de basis van synchroniciteit. Dus dat het leven regelt zichzelf. Uh-huh. Daar hebben we het vorige keer eigenlijk ook al een beetje over gehad. Hè? Over dat gras wat, waar je niet aan hoeft te trekken om het harder te laten groeien. En het leven komt vanzelf op je af, zeg ik altijd. En je hoeft eigenlijk alleen maar het roer te zetten van... Gaan we linksom of gaan we rechtsom? Gebruik ik dit of gebruik ik dit niet? Ja. Yeah. Dus vaak denken we dat we veel zelf moeten controleren en organiseren om het succesvol te maken. Beheersen. Als je juist, want net schoot me te binnen toen jij zei van, of toen je de vergelijking maakte met intuïtie. Is synchroniciteit dan ook... zoiets als dat je je openstelt of voor signalen aan je intuïtie of zo. Wat is die verbinding met intuïtie? Ja, je wordt eigenlijk als een soort antenne. Ja. Dus je stelt je inderdaad open van oké, ik ga eens kijken wat er nou precies gebeurt. Zoals ik met die pilotgroep deed, ik ga eens kijken wie komt er nou vandaag mijn kantoor binnen en welke woorden hoor ik vaak. En komt er misschien een bepaald beeld wat elke keer op mijn bureau ligt of zo. Ja. Een plaatje wat elke keer langskomt. Dus je gaat eigenlijk heel ontspannen, maar alert kijken wat gebeurt er in mijn omgeving. En hoe voelt dat bij mij? Dus dat is inderdaad denk ik die verbinding tussen intuïtie. Ontspannen, maar alert. Ja, ontspannen en alert. Maar niet alert in de zin van, je hoeft de hele tijd strak zitten om dingen op te vangen. Niet in de opperste staat van paraatheid. Nee. Nee. Maar wel alert. Ja. Dus wel ontspannen. Oplettend. Alert. Oplettend. Dus, ja. Wat krijg ik eigenlijk langs aan? Ja. Dat is wel grappig, want ik had vroeger, of nee, nou niet vroeger, regelmatig heb ik wel eens ook totaal, wat ik dan denk, onbenullige signalen. Zodat ik dan denk, vandaag is blijkbaar de dag van de pindakaas. Of van, ja. Ja. Maar dan, het is wel... aardig als je daar dan ook iets mee kunt. Ja. Dus als je ook dan je afvraagt, wil de kosmos mij iets vertellen? Ja, er zijn heel veel websites die ook symboliek van bepaalde dingen, die daar verklaringen voor hebben. Dus als je zoekt naar verklaringen, van wat betekent het? Ik had gisteren continu allerlei wespen in mijn huis. Nou, dan kun je denken, oké, er zit ergens een wespennest, dat klopt. Maar die wespen kwamen ook allemaal om mij heen vliegen. En ik dacht, wat betekent dat nou? Waarom komen die beesten dan om mij heen vliegen? En? Dus dat ging over zusterschap. Zusterschap? Ja, daar heb ik opgezocht. Iemand die... Die had dat dan, de symboliek van de wesp. Echt? Ging over zusterschap. Oh. En wat voor website gebruik je daarvoor? Of google ik, je ik dat google dan? Ik google dat gewoon. Ja. Ja. Hoe dan? Dat is een goede tip symboliek, voor mij, maar ook voor symboliek lasten. Wesp. Symboliek wesp, ja. Synchroniciteit is eigenlijk ook wel wat meer kijken van welke mensen komen op je pad. Ja. En welke woorden, net als dat pindakaas van jou. Ja. Ja, dat is dan een heel flauw voorbeeld, maar het is wel eens vaak. Of dat je bijvoorbeeld een kleur de hele dag terugkomt in allerlei dingen. Of als je een bepaald werkwoord of zo, waar je normaal niet zo snel aan denkt, wat dan een aantal keer terugkomt. Ja, het heeft ook heel erg te maken met of ergens energie in zit, zeg ik wel eens. Uh-huh. Je kunt wel eens een project starten, omdat je gewoon voelt. Je krijgt de woorden niet op papier, het gaat stroperig, het gaat niet lekker. Allemaal stroef en je ziet vaak in organisaties dat ze dan toch wel doorduwen van ik had het vandaag op de planning staan, dus het moet maar. Of ik had die en die personen van die en die afdelingen, die had ik daarvoor in mijn groepje willen hebben, dus
Ja. Dan gaan we er maar voor. Die heeft nou helemaal die functie. Dus of die heeft die functie, ja. Precies. Dus die moet er dan wel bij zijn. En dan gaat het gewoon stroef. En dan, het voordeel van synchroniciteit, het gaat allemaal moeiteloos. Ja. Het gaat vanzelf. En als het stroef gaat, zit je dus niet meer in die flow van synchroniciteit. Ja, want dan kan ook het gevoel wat het oproept, ook dat is synchroniciteit, zeg maar. Het hoeft niet per se een symbool te zijn of een woord of een... Hoort dat gevoel er ook bij? Gewoon als je afstemt, oh, dit gaat makkelijk, dat gaat moeilijk. Ja, of is dat een ander verschijnsel? Ja, voor mij hoort dat er wel bij. Want als je die antenne aan hebt staan, dan voel je ook of iets makkelijk gaat, ja of nee. Dus je kunt wel dingen oppakken. Ja, ik denk dat het wel samenhangt. Want je pakt het niet op het moment dat je daar een stroef gevoel bij hebt of zo. Als je denkt, het loopt niet lekker. Als jij iemand ontmoet en het loopt niet lekker, het gesprek gaat helemaal niet fijn en je hebt geen klik, dan denk je niet van, goh, die persoon komt nou wel heel toevallig op mijn pad. Nee, dan gaat het vanzelf ook weer, die verdwijnt ook weer van het toneel. Ja, dan moet ik opeens denken aan iets wat jij jaren geleden tegen mij wel eens gezegd hebt. Ik heb nogal de neiging om alles bijvoorbeeld uit gesprekken te willen bewaren of koesteren of vasthouden of zo. En toen zei je een keer tegen mij, als het belangrijk is, dan komt het wel weer terug. En dat is eigenlijk ook vertrouwen op die synchroniteit. Hè? Ja. Ik had er heel veel houvast aan, want later in mijn werk dacht ik heel vaak, en dan was nog iets, maar wat was dat nou ook alweer? Als het belangrijk is, dan komt het wel terug. Wel. Ja. Maar dat is eigenlijk vertrouwen op die synchroniciteit, dat als het belangrijk genoeg is, dan komt het, wel weer boven. Trust the process. Ja. Dat is volgens mij vorige keer ook al over. Trust the process. Ja. Ja. Het is goed hoe het gebeurt, is goed. Ook al is het mooi of lelijk. Ja. Het heeft eigenlijk veel te maken met, wil je iets dwingen of laat je iets stromen? Dat is eigenlijk, denk ik, waar we het over hebben. Dingen gaan vanzelf, het leven gaat vanzelf, je ademhaling gaat vanzelf. Er zijn heel veel dingen, je groeit vanzelf, je kinderen groeien vanzelf op. Je hoeft daar niks aan te doen, we worden allemaal vanzelf ouder. Dat is het leven wat gewoon vooruit gaat. Ja. Zeg nog eens, je wil iets forceren of stroomt het? Stroomt het of moet het geforceerd? Laat je het stromen en geef je het de ruimte of ga je het dwingen? Ja. En dat zijn volgens mij de twee stromingen, twee dingen die je kunt doen als mens. Ja. Ik heb natuurlijk heel veel mensen die op mijn pad komen die op zoek zijn naar een nieuwe baan of die loopbaanvraagstukken hebben. Uh-huh. En dan zie je vaak dat ze met hun hoofd wel iets willen of iets bijna willen afdwingen van ik ben eraan toe, ik moet naar de volgende stap. Maar als het nog niet zover is, dingen moeten ook bij elkaar komen. Die plek die moet beschikbaar worden voor jou, die organisatie moet openstaan voor jou, jij moet openstaan voor die organisatie. Dus er zijn heel veel dingetjes die eigenlijk samen moeten komen in de tijd om een goede doorstroming te hebben. Ja, dus de tijd moet er rijp voor zijn. Precies. De tijdsgeest moet klaar zijn voor die stap. En dat geldt niet alleen voor grote maatschappelijke dingen, maar ook juist voor die persoonlijke stap. Ook voor de individuele dingen, maar ook in een organisatie. Je kunt ook een verandering niet afdwingen. Hè, van we gaan nu daar naartoe, dus iedereen moet van links naar rechts of iedereen moet van boven naar beneden. Dat regelt zichzelf. Mm-mm. Dus als je zorgt dat je open en alert bent voor alle signalen en dat je ook kijkt van, wat gaat nou makkelijk, dan gaat het veel fijner. En wat kan je daar nou mee in je werk, zeg maar? Dus als je, want vaak maken we plannen, hè, op ons werk. Hoe heb je daar adviezen in of heb jij daar... Zeker als het gaat over je eigen werk organiseren, dus alles waar je zelf invloed op hebt, dan heb ik eigenlijk continu die antenne voor mezelf aanstaan. Dus soms begin ik wel eens ergens mee, omdat dat dan toevallig heb ik dat dan in mijn agenda gepland. Dan begin ik ergens aan en dan merk ik gewoon, het is nog niet zover, het komt niet makkelijk uit mijn handen en dan ga ik iets anders doen. Mm-hmm. Dus dan volg ik wel eigenlijk wat er wel of niet lekker loopt. Mm-hmm. Of ik heb heel sterk, dan volg ik toch wel die intuïtie, heel sterk de behoefte om juist mensen op die dag op te zoeken. Ja. Dus dan ga ik er heel erg juist op uit en ga ik contacten leggen. En soms heb ik dat helemaal niet. En dan volg ik dat weer en dan ga ik weer bijvoorbeeld mijn administratie bijwerken of achter mijn computer zitten. Ja. Dus met mijn werkindeling probeer ik daar wel rekening mee te houden. Uh-huh.
Ja, als je natuurlijk in een organisatie werkt en de vergaderingen zijn ingepland, dan... Dan is het weer wat weerbarstiger. En wat kun je dan doen? Nou, ik denk dat je het wel uit kan spreken. Van, ik voel dat het makkelijk loopt. Het gaat gewoon niet lekker vandaag, dus zullen we een ander moment plannen. Ja. Of misschien hebben we nog wat meer informatie nodig of inspiratie. Hè? Misschien hebben we nog iets nodig waardoor het op gang kan komen. Ja, dat is een mooie manier om ermee om te gaan. Want op dat moment heb je er ook meteen een gesprek over. En kun je samen of in zo'n gezelschap kijken hoe ermee verder te gaan. Ja, ik weet ook niet of iedereen daar dan voor open staat, om het op die manier te doen. Want soms zeggen mensen dan ook van ja, ik heb nu tijd en ik moet nu in mijn agenda. Ja, ik heb er nu tijd voor gereserveerd, dus we gaan het maar gewoon doen. Ja. Maar dan zul je gewoon merken dat het gewoon veel meer energie kost om dan echt een resultaat te boeken. Ja. En kun je het ook bewust opzoeken? Want het toeval klinkt alsof het vanzelf naar je toe komt. Hè? Ja. Maar ik zie jou wel eens een kaartje trekken. Kijken wat daar tevoorschijn komt. Zijn dat manieren om het wat bewuster naar je toe te halen? Of om de vraag te stellen, zeg maar, aan het zinvolle toeval? Dat zijn in ieder geval manieren om je intuïtie te trainen. Ja. Dus je kunt daarmee je intuïtie trainen om die open, ontspannen houding aan te nemen. Van nou oké, laten we eens kijken of deze boodschap iets voor mij zegt. Laten we eens kijken of deze persoon iets voor mij betekent. Of dat een bepaald woord iets met mij doet. Dus het traint met name je eigen alert en ontspannen houding. Ja. Dat even afstand nemen en kijken, wat komt er op me af. Ja. Dat is een manier om dat even concreet te maken of zo. Ja. Een kaartje trekken of... En om uit je denkproces te komen. Dus om meer te vertrouwen op wat er op je pad geworpen wordt. Ja. In plaats van daar zelf heel hard over nadenken. Ja. En hoe vaak stel jij jezelf die vraag op een dag? Van stroomt het of ben ik hem weer vergeten? Ja, of dwing je hem af? Ja, dwing ik af of stroomt het? Eigenlijk staat bij mij die antenne de hele dag gewoon aan. Ja, jij hebt dat doorgetraind, zeg maar. Goed ontwikkeld. De staat van bewustzijn, denk ik, waarbij ik altijd heel open en alert om me heen kijk. En ook in contact sta met mijn eigen gevoel, mijn eigen intuïtie. Ja. Dat is denk ik ook waarom ik het werk doe wat ik doe. En je zei net... je hebt veel mensen in je praktijk die een loopbaanvraagstuk hebben, hè? Heb je een advies aan mensen die een loopbaanvraagstuk hebben om hier meer uit te halen? Om die synchroniciteit voor zich... Zo. Ja, het is een moeilijk woord, hè? Het blijft een moeilijk woord. Synchroniciteit voor zich te laten werken, zeg maar. Ik moet het positiever worden. Het werkt om dat altijd. Te laten stromen. Ja, het werkt altijd voor je. Mm-hmm. Eigenlijk is het advies om de focus op jezelf te houden. Dus ook om wat ik net zei, gaat het vanzelf? Gaat het moeiteloos? Stroomt het lekker? Als jij een brief gaat schrijven, komen die woorden dan makkelijk op papier? Of een voorbereiding voor een gesprek, gaat dat makkelijk? Ja. Of voel je juist... Of voel je andere dingen? Of voel je soms dat je lichaam helemaal strak gaat staan? Hè? En soms krijgen mensen hele gespannen schouders. Dat kan ook gewoon een teken zijn van, er zit... Of je zit er zelf niet helemaal goed in. Mm-hmm. Of het is gewoon de tijd niet voor. Er is nog geen match. Nee. Dus je kunt eigenlijk denk ik het beste wel... Hoort het ook niet een beetje bij in, weet ik veel, voorbereiden op een sollicitatie is voor altijd wel een beetje spannend, toch? Het is altijd spannend, Hoe maak je dat onderscheid dan tussen, de synchroniciteit heeft een boodschap voor me of dit valt onder normale spanning die ik gewoon heb als ik goed uit de verf wil komen? Stel je gaat bungee jumpen, hè? Dan weet je gewoon dat het gaat spannend worden, maar je staat daar en je weet op dat moment, ik ga het doen. Ik ga het doodeng vinden, maar ik ga het doen. Yeah. Dus je voelt dan echt een ja. Yeah. Of je staat daar boven bij dat plankje en je denkt, nou, mij niet gezien, ik voel echt een nee. En dan voel je ook spanning. Yeah. Dus het gaat erom van, voel je die spanning en een onderliggende ja, of voel je die spanning en een onderliggende nee? Uh-huh. En volg dan de ja. Ja. Dus alles kan spannend zijn, ook nieuwe dingen kunnen spannend zijn. Je kunt een drempel over moeten of iets doen wat je nog niet eerder hebt gedaan. Dat kan allemaal spannend zijn.
Maar je kan toch daaronder eigenlijk weer jouw intuïtie laten spreken van ja, het is wel een ja. Ja. Ik vind het kei spannend, maar ik ga het doen. Ja. En dat is het belangrijkste. Ja. En als je nou denkt, ja, Harriet die is daar helemaal op ingesteld en op doorgetraind. Maar ja. Voor mij is dat nog wel een beetje een onbekende wereld. Ja. Hoe begin je daar nou mee? Wat is het eerste kleine stapje wat je kan zetten? Ja, ik heb daar ook een heel mooi praktisch voorbeeld die ik ook heel vaak aan mensen meegeef. Als ik vraag, lust je een bakje koffie of een bakje thee? Of wil je iets anders, hè? Koffie of thee? Ja. Wat zeg je dan? Nu op dit moment. Ja, nou, daar moet ik wel even over nadenken. Moet je even over nadenken. Heb ik zin in koffie of heb ik zin in thee? Ga erover, waar heb je zin in? Ja. En dat te volgen. Ja. Begin nou eens met koffie of thee? Ja of nee, zeg ik altijd. En maak hem volgende week ietsje lastiger. Ja. Ga ik hier zitten of ga ik daar zitten? Ga ik hier zitten, ga ik daar zitten. Heb ik zin om te staan, heb ik zin om te zitten? Heb ik zin om te lopen, heb ik zin om te staan? Ga ik die persoon bellen of ga ik... Ga ik bellen of ga ik mailen? Ja. Ga ik naar buiten, blijf ik binnen? Eigenlijk een gesloten vraag aan jezelf stellen. Dat is eigenlijk een eerste stap. Om te gaan voelen van, waar heb ik zin in? Ja. En als je op dat pad van zin in, vanzelfsprekend komt... Ja, dan kom je meer in die, in die synchroniciteitsmodus. Ja, en dat lijken natuurlijk helemaal niet zulke belangrijke beslissingen, koffie of thee. Nee. Maar zo kun je het steeds verder uitbouwen, zodat je die belangrijkere beslissingen ook veel intuïtiever gaat... En dan kun je bijvoorbeeld bij een loopbaanvraag zeggen, voel ik een ja bij dit bedrijf of voel ik een nee? Ja. Voel ik een ja bij deze functie of voel ik een nee? Dus dat zijn vaak dingen waar je natuurlijk eerder geneigd bent om over na te gaan denken. Ja. Maar als je dat getraind hebt in jezelf, van nou, heb ik er zin in? Maar het heeft dus ook te maken bij dat we bij die loopbaanvraagstukken vaak geneigd zijn om te gaan denken. Ja. Terwijl je gevoel er eigenlijk heel erg veel over zegt. Ja. Klopt dat? Ja. Dat hoor ik jou een beetje zeggen daarin. Ja. Je denken is je tool, hè? Dat is je analyse-instrument. Ja. En die is vaak niet zo goed in het nemen van beslissingen. Nee. Beslissingen neem je toch vaak wat meer op je gevoel of op je hart of hoe je dat ook wil noemen. Ja. Hey, en wat zegt jouw gevoel? Een vierde podcast? Ja, ik heb nog wel zeker nog wel een aantal leuke onderwerpen waar we het over kunnen hebben. Ja, nou, noem eens een paar. Gaan we eens even kijken of het hele een ja oproept. Nou, dan ga ik die er wel even bij pakken. Ik heb in ieder geval nog een onderwerp over leiderschap. Ik dacht, dat is misschien wel een heel leuk idee om verder uit te werken. Uh-huh. Het werken vanuit bezieling. Wat is dat precies? Hè? Want daar hoor je ook veel over passie en bezieling. We moeten zorgen dat mensen met passie bij ons werken. Maar wat is dat dan precies? Ja. Wat heeft dat voor gevolgen? Is dan meteen een vraag die bij mij opkomt. Hey, is dat alleen maar, is dat alleen maar positief? Doe maar je zin in het. Alleen maar lol maken met elkaar. Uh-huh. Nou, dat zijn wel een paar ideeën waar we iets mee kunnen, denk ik. Ja. En volgens mij hadden we vorige keer ook nog een aantal opgeschreven. Dus die kunnen we er ook gaan bij gaan pakken. Dus... Een vierde podcast voorbereiden, dat geeft een ja. Ja, dat geeft een ja. En het onderwerp, dat plopt vanzelf omhoog. Ja. Nou, mooi. Interessant thema, synchroniciteit. Ja. Het heeft iets magisch voor mij of zo. Maar je weet het ook wel heel concreet te maken. Dat is wel, ik ga er eens meer in duiken de komende tijd. En ik ga mijn antennes... Ja, misschien doen we nog een keer een vervolg doen over synchroniciteit. Ja. Van, om te kijken... Wat kun je er nou als mens en als organisatie mee? Ja. Hoe kun je daar nou op een goede manier gebruik van maken? Want, dat is een mooie. En dat is meteen misschien ook een mooie aanleiding om de luisteraars van deze podcast te vragen als ze daar vragen over hebben. Of ze willen een specifiek onderdeel uitgelicht hebben. Dan zijn ze altijd welkom om dat te melden, neem ik aan. Superleuk. Ja. Dus of bij jou, bij het punt van inspiratie, of als een reactie onder op de YouTube. Op YouTube of op een van je andere kanalen. Ja. Is meer dan welkom. Ja, stel je vragen gerust en dan gaan we daar zeker op in. Ja, nou, dan gaan wij ons eens voor openstellen wat er dan op ons afkomt. Gaan we doen. Dankjewel, Harriet. Ja, jij ook bedankt, Roos.